Hey, wij zijn Rick. En Rema. En vandaag staan we in het Stadspark van Maastricht en we gaan mensen interviewen over het onderwerp gender. Yay! Ik ben hier met twee hele leuke mensen genaamd. Bram? En Lotte. En mijn vraag aan jullie is, hoe identificeren jullie je? Ik identificeer mezelf als man, als hij, hem. Ik denk als vrouw. Wat maakt het voor jou dat jij je als man identificeert? Waar staat mannelijkheid voor? Ik weet niet, ik denk gewoon dat ik denk, als ik naar de eigenschappen kijk van een man, dat ik me daarmee kan identificeren. Ik zeg altijd zo, ook een beetje zo tot nu toe. Omdat ik denk, ja, als je jezelf zo recht of krom zet als iets, dan sta je ook niet meer open wat je voor de rest wil gaan doen. Wat zijn voor jou dan typische mannelijke eigenschappen? Ik heb er eigenlijk nog nooit over nagedacht. Maar ik heb me nooit erin verdiept of zo, daarin. Ik voel me heel vrouwelijk, vaak. Maar vaak ook niet. En dan, ook als ik me dat niet voel, voel ik me nog steeds wel vrouw. Snap dat? Ja. Dat ik weet dat ik het helemaal zelf mag bepalen. En dat het me daarom ook niet zoveel uitmaakt, denk ik. Oké, hoi, ik ben hier met Matthijs. Matthijs. Hoi, ik heb een vraag voor jou. Ken jij toevallig iemand die transgender is? Nee, helemaal niet. Jij kent niemand. Vind je daar wel iets van? Ja, ik vind gewoon dat ieder moet zichzelf zijn en kunnen zijn. Hoe identificeer jij jezelf eigenlijk? Oei, dat is een moeilijke. Als man of als... Gewoon als man. Ja. Gewoon als man? Oké, en hoezo identificeer jij jezelf als man? Wat is voor jou dan typisch mannelijk? Ja, mannelijkheid, leuke dingen doen natuurlijk met de jongens, zoals jullie hier zien. Oké, maar Ja. ik zie daar een vrouw zitten en zij doet hetzelfde, toch? Dus is zij dan ook een man? Als ze drinkt geen bier, dus bier drinken is typisch mannelijk. Ja, zeker. Oké, top. Dus bier drinken is... Mannelijk. Gaan we naar de volgende. Nou, ik ben hier nu met... Lucas. Lucas, hoi Lucas. Nou, ik heb een vraag voor jou. Hoe ga jij daar eigenlijk mee om als iemand in jouw omgeving of iemand die je kent uit de kast komt? Ik heb het nog niet echt meegemaakt eigenlijk. Ja, niet dat het echt zo gebeurde. Ik ken wel mensen die al uit de kast waren gekomen en toen leerde ik ze kennen. En dat ging heel normaal eigenlijk, heel organisch, op een natuurlijke manier. En het is wel een ander gesprek. Kijk, het is wel een gesprek wat je wel eens voert. En er komen ook wel interessante dingen uit en daar kun je ook wat van leren. Dus ja, dat is altijd wel interessant denk ik. En het is zo fijn dat we daar nu gewoon zo over kunnen praten altijd. Oké, nou, hoi. Wie ben jij? Ik ben Noelle. Oké, hoi Noelle. Ik heb een vraag voor jou. Hoe identificeer jij je eigenlijk? Als vrouw. Wat is voor jou dan typisch vrouwelijk? Dus een typische vrouwelijke eigenschap. Ik denk dat dat losstaat van eigenschappen. Maar ik identificeer me gewoon als vrouw, altijd gedaan. En voor zover ik dat nu in kan schatten, zal ik dat ook waarschijnlijk altijd doen. Maar ja. Heb jij toevallig iemand in je omgeving die zich anders identificeert als stereotype man of vrouw? Ja, in principe wel een paar. Niet dat ze echt, denk ik, van geslacht zouden willen veranderen of zo, maar wel die zich minder van bepaalde regels, tussen aanhalingstekens, aantrekken. Bijvoorbeeld wel een vriend die graag op hakken loopt, bijvoorbeeld. Hoe ga jij hiermee om? Dat vind je prima, dat vind je leuk of Ja. vind je daar iets van? Of... Nou, eigenlijk niet. Ik kreeg laatst een appje of ik hakken had in maat 44. Toen dacht ik, nee, toevallig niet, maar... Ik sta hier met... Daan. En ik heb een vraag voor Daan. Mijn vraag voor jou is, heb jij ooit geworsteld met je identiteit en met je gender? Eerlijk gezegd nog nooit. Nee, ik heb er nog nooit over nagedacht. En altijd wel dingen leuk gevonden of de stereotype dingen leuk gevonden wat een jongen vindt. En voel me nog steeds prima bij. En wat voor jou zijn echt stereotype dingen die een jongen leuk vindt? Ik denk dat toch de ouderwetse dingen, het voetbal, de auto's, en ook naar vrouwen kijken. En die standaard dingen. Hele ouderwetse dingen. Heb je iemand in jouw omgeving die niet zich identificeert als iemand die stereotyp mannelijk is of een andere seksualiteit heeft dan hetero en cisgender? Ja, in mijn directe omgeving niet echt. Maar natuurlijk wel met collega's of iemand die bij op school zit die vaak ziet lopen, zie je dat wel eens. Maar die laat het niet echt naar mij toe zien. Hoe kijk jij hier tegenaan? Vind jij hier iets van? Mening heb je natuurlijk altijd. Maar je moet doen waar je prettig bij voelt. Dat vind ik prima. Ik heb altijd aardige mensen. Het zijn altijd
heel aardig altijd. Heel leuk gesprek kan je ermee hebben. Ik heb er geen moeite mee. En heb jij ooit last gehad over de stereotypes die over mannen worden heen gedrukt? Goeie vraag. Ik denk het wel, maar ik kan niet echt precies een voorbeeld geven. Want het is vaak met vooroordelen, en vooral in deze tijd, iedereen heeft zijn mening. En iedereen heeft een vooroordeel over iemand wat vaak niet helemaal terecht is. Dus ik kan geen voorbeeld geven, maar ik denk het wel. Maar in het algemeen kan je dan wel zeggen dat je ooit wel op één moment belemmerd door hebt gevoeld? Ik denk het wel. Dat iemand gewoon je eerste aanzicht ziet van, die denkt dat is een rustige jongen of een hele drukke jongen. Of die kan het niet, of kan het wel. En dat wel, in dat geval wel. Nou jongens, we hebben net gekeken naar wat de mensen ervan vonden in het Stadspark. En nu gaan we Bruno nog een aantal vragen stellen. Bruno, kom er even bij. Dit is Bruno, hij is mijn beste vriend, hij is 19 jaar en hij is transgender. En we gaan te horen krijgen wat zijn verhaal is. Dus yes. Veel kijkplezier! Hoe identificeer jij je? Ik identificeer mij als man en hij hem, hoe je mij aanspreekt. En is dat altijd zo geweest? Nee, vroeger niet. Toen ik klein was, toen spraken ze mij nog aan als zij. Van wanneer is dat ongeveer dan gaan veranderen en hoe merkte je dan dat dat anders zat? Ja, eigenlijk al van kleins af aan in groep 3. Toen wilde ik geen rokjes meer aan en toen droeg ik alleen maar spijkerbroeken en toen wilde ik een hanenkam en zo'n dingen. En toen zei mijn moeder, ja, oké dan. Maar ik was nog gewoon kind, dus ik deed gewoon als een mens en ik was gewoon wie ik wilde zijn. En later dan krijg je puberteit en dan word je wat ouder en dan ga je dat merken. Dus dan, toen begon wel het balletje te rollen. Wat zijn voor jou bijvoorbeeld mannelijke dingen of zo? Wat denk je, waarin had jij onderscheid tot andere meiden? In mijn kleren sowieso, hoe ik uitzag. Ik had korte haar, ik wilde geen lang haar. Ik droeg niet graag van die rokjes en zo'n dingen. Dat vind ik allemaal vrouwelijke dingen. Ja, dus die dingen, toen was dat heel basic. Zo zag ik daarna en dan was ik jaloers op de jongens. Dat zij gewoon konden zijn wie ze wilden zijn. En over, ja, het was gewoon heel basic. Op kleren keek ik meestal, of op uiterlijk. Ik droeg ook geen make-up, vond ik niks. Maar heb je dan nu iets waarin je juist heel mannelijk voelt? Dat je bepaalde dingen doet, dus heel veel sporten of iets daarin? Ja, jawel. Met sport heb ik dat wel inderdaad. Dat heb ik wel. Dan voel ik wel gewoon dat ik mannelijker ben of zo. Ja, gewoon dan heb je die feeling. En ook met mijn stem heb ik dat wel gehad, een tijdje. Dat mijn stem heel erg dropte. Dus toen had ik ook wel zoiets van, oké, nu is het wel echt manly of zo. Ik wil mezelf zijn. Ik had niet zoiets van tevoren gedacht van, oké, ik wil zo'n stem hebben en ik wil zo'n baard hebben. Ik was echt gewoon van, ik wil gewoon mezelf zijn. En dit ben ik niet en ik wil het gewoon anders, zou ik maar zeggen. Ik wil gewoon mijn eigen ding of zo. Dus je identificeert niet met wat je hebt. Dat is, ja. Nou ja, als jij kijkt naar bijvoorbeeld andere genders, want je hebt dan natuurlijk man, vrouw, maar je hebt er nog veel tussenin. Vind je daar iets van? Heb je daar zelf iets over? Omdat je zelf eigenlijk gewoon de directe stap hebt gemaakt van man naar, of van vrouw naar man. Ja, eigenlijk is dat beeld heel cliché dat je van man naar vrouw gaat, want je hebt heel veel inderdaad. Hoe ik daarnaar kijk, ja, ik weet niet wat allemaal bestaat. Er zijn zoveel dingen, er zijn zoveel genders, zoveel geaardheden. Dus ik vind dat iedereen zichzelf mag zijn en kan zijn en dat moet kunnen. Maar ik vind, natuurlijk, sommige dingen kan ik mezelf niet voorstellen. Dus dan heb ik wel gewoon hetzelfde als bepaalde mensen dat ook hebben, dat ik denk van, hoe werkt dat dan? Het is gewoon ook voor mij raar als iemand zegt, ik ben genderfluid of raar. Het is dus wel even wennen, zou ik maar zeggen. Dus ja, ik vind het allemaal prima, doe wat je niet laten kunt. Je zegt, ik was op zoek naar mezelf. Ja. Hoe wist je dan dat jij man was? Of wilde zijn? Destijds was voor mij alleen maar man en vrouw, zal ik maar zeggen. Ik zag het zo. En ik wist toen niet dat het zo'n groot ding was, dat er nog veel meer dingen waren. Dus ik heb altijd wel, ik ben daar een beetje met de tijd achter gekomen. Dus ik ging dan naar meetings en naar dingen toe. En dan kreeg ik daar een beetje info over. Maar toch bleef voor mij altijd die switch naar man gewoon bij mezelf. Ik voelde me niet non-binair of zo. Ik wilde wel iets zijn, weet je wel? Ja, heel raar, maar het is gewoon man voor mij. Dat is het gewoon. Nou, we hebben dus net allerlei verschillende mensen gesproken en te horen gekregen wat zij van dit onderwerp vonden. En zoals je ook hebt kunnen zien is iedereen's verhaal anders, omdat gender iets zo persoonlijks is. En wij willen ook gewoon in conclusie zeggen dat niks goed of fout is en dat iedereen wordt geaccepteerd. Ook omdat gender niet vaststaat, maar leeft in iedereen. Dus wij waren Rick. En Rema, en wees gewoon jezelf.